Ja, ik vind dat de mensen altijd vrolijk zijn. Ja, dat vind ik. Dat is voor mij een ding. Ze zijn altijd vrolijk als ze hier lang gaan. En hoe zit dat met jou? Ik ben ook altijd vrolijk. Tenminste, dat hoop ik maar voor de mensen hier. Nou? Ja. Als je het werk leuk vindt, dan zit je lekker in je vel. Ja, en dan gaat het goed. Die is maar even. En wat nou als er een boordhond komt en die begint te toeteren? Dan let ik hem terug. Maar dan moet ik geen pauze hebben, want dan wil ik bloot niet lezen. Maar ze ben ik wel eens heel haastig. Wie van man dus ik hier, die best wel haastig weer. En dan toeteren ze een keer, dan denken ze dat ik net oplet. Nou, ik blauw ik wel eens eventjes, dan let ik ze gewoon extra wachten. Ze moeten er maar even geduld van. Daar hou je ook net van. Nee, ik hou net van gedroog. Nee, daar hou ik net van. En jou drukt uiteindelijk op een knop. Ja, ik druk op een knop, ik bepaal. Fijne dag. Hoe is dit werk op je paard gaan? Ik zie het eerst in snits en dat vond ik net zo leuk. Ik vond het inpakwerk net zo leuk. En toen ben ik raar vallen en toen heb ik de elleboog stikkenhand. En zo ben ik eigenlijk wat de woord op woord op een bregen kwam. Want hoe lang doe je dit nou? Ik doe het nou 3 hier. Geluk bij een ongeluk. Ja, geluk bij een ongeluk. Zo moet je het zien. Ja. En ik ben er heel blij mee. Ja. Lekker de vrijheid. Hè? En wat komt er al je wel net voorbij op een dag? Want je maakt je alle soorten mensen mooi, denk ik. Alle soorten. Ja. Ja, echt heel verschillend. Ja. Zo dronkene Duitsers heen dan ik nog wel eens. Ja, die ben er ik. Ja, die zitten echt met stukken pullen op een boord. Ja. En wat denk je dan? Ja, mooi dat al hier, maar ik denk, ja, het zal wel. Het zal toch wel in je nuchter worden, denk ik. Matthea, Ja. heb je zelfs ook een boord? Ja, we hebben een sloepje. En ja, zo'n ijzeren ding, maar mijn man vindt varen net meer leuk. Voor hen dienen we dat nog wel eens, maar hij vindt er op heden niks aan. Nee. Maar ben je wel eens door je eigen bregen heen en vaart? Nee, nog nooit. Nee, nog nooit. Nee. Dat is toch ik nu? Ja, dat is wel nu. Het hek als ik het in hem zijn. Maar we dat eens doen? Nee, ik heb geen zin in. Ja. Heb ik geen zin meer in. Maar dat moet dan maar een keer wezen, vind ik. Je moet hem dan maar eens een keer zo'n 4 krijgen om dan eens even door je eigen bregen heen te gaan. Dat je erbij toch? toch? Ja, dat je er wel bij is wel leuk. Ja.